delven in het verleden, bouwen in het heden. Dat is de kracht van de Kunrader steengroeven. Uit de kalkbodem van Voerendaal wordt met passie voor het ambacht de Kunrader steen naar boven gehaald, die al sinds de Romeinen een geliefde bouwsteen is, zowel in Limburg als ver daarbuiten. Een harde steen die gezaagd, geknipt of puur natuur gebruikt kan worden, maar altijd haar warme karakter houdt. Kijk mee over de schouder van de steenbreker, voel de passie en ervaar hoe duurzaamheid ons verleden met het heden verbindt en tot ver in de toekomst reikt. Als je naar de bestaande gebouwen kijkt, met name het broederhuis van Frits Peuts, een oud klooster, dan zie je dat Peuts in de jaren 20 van de vorige eeuw al ruimschoots gebruik heeft gemaakt van Kunrader steen. Als je hier achter me kijkt, zie je het vlakke podium. En dat bordes, dat podium, dat is eigenlijk uitgevoerd in een gezaagde variant, in een hele vlakke variant, waardoor het eigenlijk bijna een soort vloertegel wordt. Het is anders dan heel veel moderne materialen die heel kwetsbaar zijn in de veroudering. Die dus ook heel vaak onderhoud nodig hebben. Schoonmaak, schilderwerk, vervanging van bepaalde onderdelen van het materiaal. Is dit een materiaal dat naarmate het ouder wordt eigenlijk alleen maar mooier wordt. En dus feitelijk al dat milieubelastende onderhoud niet nodig heeft. Dus hoe kunnen we nou het zaagafval van de Kunrader steengroeven? Ze produceren natuurlijk behoorlijk veel afval in die groeven. Hoe kunnen we dat afval nu op een esthetisch en economisch verantwoorde manier hergebruiken? En dat doen we eigenlijk met een soort grindpad wat eigenlijk rond de plint van het broederhuis komt te lopen. Het feit dat we hier sinds decennia weer in Nederland een eigen delfstof hebben, de Kunrader steen, dat we de groeven weer in gebruik hebben, is ook een vorm van een lokale economie. Dan vind je ook ondernemers die bereid zijn om net dat stapje harder te lopen. Ik moest en zou die Kunrader steen ook in mijn eigen huis krijgen. En we hebben gekozen voor een gezaagde oplossing, zoals hier te zien. Heel mooi vlak in relief geplaatst. Kunrader steen is een kalksteen, dus niet te vergelijken met mergel, die wat zachter is. En deze kalksteen laat zich uitstekend bewerken, van zeg maar openbreken tot zagen. En het idee is dat je daarmee een relief kunt gaan maken wat jij mooi vindt. En we zitten hier in Terziet, een geweldig mooi gebied in Zuid-Limburg, net onder Epe. En Kunrader steen is natuurlijk een product wat in Kunrader bij Voerendaal gedolven wordt. En een zeer mooie uitstraling, een zeer natuurlijke uitstraling bij de rest van de tuin. Bij blauwstenen oude traptreden en blauwstenen tegels. En dan hebben we gekozen van Kunrader stenen muren, zodat die mooi kan begroeien en het geheel past van de hele tuin en van de hele woning. Kundersteen is een natuurproduct. Het is visueel een heel mooi product, maar het is ook constructief een heel goed product. Je kan grote drukvastheden ermee bereiken, waardoor het geschikt is om dragende muren te maken, maar ook om sfeerdetails te bepalen.
Waar we dus aan het denken zijn, is om van die kunradersteen die zeg maar een hele dunne glazen slijpplaat te maken, die eventueel kan dienen zeg maar als een glazen tussenwand, waardoor je dus zeg maar door lichtinval toch ziet dat het een kunradersteen verwerkt is, maar eigenlijk is het gewoon zo transparant dat men daar gewoon doorheen kan kijken. Nou, dit product is eigenlijk uniek qua kleur. Als je het product gebruikt is het net of het leeft. En als je dat product kan combineren met een aantal moderne toepassingen, nou, dat zou toch geweldig zijn. In dit stukje Nederland, hier in het Zuid-Limburgs, is gewoon Nederland ontstaan. Ik ben helemaal verliefd op de steen. Ik heb koude rillingen eigenlijk. Je denkt van, goh, van potverdorie nog van, ja, hier is alles begonnen.